En dit is de formatie typico Juliette, een orthotypico Juliette. Naast mij hier is Malon Shanghai. Dat is Leslie Jozef. Yes. En dit is... Waarom lachen ze idioot? Omdat het is de Carlos, dit is alcoholist. Hallo. Dit is een andere alcoholist met een buurt. Die is echt de vader van iedereen. En daarna worden we Kunta Kinte. Dat is jij. Ja. En hier is deze man. Hallo, deze man doet nooit fout, strak. Hier. Weet je? Grenzie. Kom je hoeft me niet te slaan. En deze is... Benito. Kom je, Benito. Es één Benito. Benito. Hij is Jackie. Ja, van waar? Kijk, mensen. En wij gaan nu spelen. Je filmt ons gewoon de deur uit, is Nicky? Ja, volg mij. Hey, sorry. Ja. Why you gonna be on stage? Boleh tu bagi kita asal. Bang Pesti, come on. Hey, say that again. Saya pun dah tahu dia password kamera. Ik wil jullie een flink applaus vragen voor de muzikanten hier. Het zijn allemaal mijn vrienden. Ja. Dat is Carlos, Yaya, Erik. En hier heb ik Quincy. Grancy. En op de mandoline dat is Benito. Op de baas dat is Leslie Jozef. Ja. Op de Barry, dat is Jackie. En op de congas, dat is Albert. En we hebben daar Nazir. Nazir is de vader van die daar staat in de troon. Dat is Nazir. En we hebben Marlon Ungungu. Een applaus voor Edsel Juliette.